Heute noch einen neuen Video von mir. Hallo YouTuber. Heute kann ich jetzt gerade besuchen. Einmal für Mädels und einmal ein Buch. Ja, fangen wir mal mit dem Buch an. Das ist ein Tropical Kanal. Der heißt das Kokosnuss. Und dann für die Mädels. So. Den Nagel. Soms denk je terug aan die tijd van toen, aan die tijd van toen en hoe het vroeger was. Wie waren die mensen ook alweer, wie zat er bij me in de klas toen ik nog een kleine jongen was? Zijn veel namen die je later niet meer weet, zo zijn er ook een paar die je nooit meer vergeet. Met die mensen heb je toen een leuke tijd beleefd en je was een vaste gast op een verjaardagsfeest. Dan kwam je daarna aan totaal verkleed, waarna je de hele middag leuke dingen deed. Koelkrappen, loltrappen, er werd veel gelachen, aan het einde van de dag werd je thuis gebracht. Nu 30 jaar later van de onverwacht. Een kaartje in de bus van een klasgenoot die na het zien van een